Maar we leggen ons er eigenlijk bij neer dat dat soort dagen niet de dagen zijn waarop wij uitgebreid merchandise gaan kijken. Nee, precies. En dan inderdaad, dan moet je gewoon echt zonder cosplay gaan. Dan kun je gewoon rustig... Dingen uitdoen. Ja. Ik bedoel, ik zou Ja. voor nu zou ik bijvoorbeeld gewoon dit kunnen doen. Oh, wauw! En dat zijn gewoon clip-ons. Ja, man. Damn. Handig. Hallo! Ik ben Roberto, content producer, nerd en cosplay liefhebber. En in deze interviewserie spreek ik met verschillende cosplayers over hun passie en unieke verhalen. Want wat is cosplay? Waarom wordt het gedaan? En wie zijn de mensen achter deze creaties? Dit is The Spirit of Cosplay. Ik wil jullie voorstellen aan mijn gast, die bekend is onder de naam Valerie Cosplays. Haar gegeven naam is Valerie Maxime en vandaag is ze speciaal voor ons de Serpent Sin of Envy. Hoi Valerie! Hi! Bedankt dat je met mij in gesprek wil Ja. gaan over cosplay, want ik wilde weer ook van Tuurlijk. cosplay beter leren kennen. En ik dacht met wie beter dan echt de cosplayers in de field. En je bent mijn eerste gast. Ik ben echt super enthousiast. Vind het zo leuk. Wie cosplay je op dit moment? Dit is Diane van de Seven Deadly Sins. Het is inderdaad de Serpent Sin of Envy. Nou, en zij is echt zo leuk. Ik ben echt een heel leuk karakter. Maar wat betekent Diane voor jou? Diane voor mij is wel echt een symbool sterke vrouw. Je moet haar niet boos maken, want ze trapt je echt in elkaar. Inderdaad, maar als je deze cosplay aan hebt, dan voel je je ook echt de sterkste. Ik voel me wel zelfzeker. Heel- Ja, nee, zij doet echt wel dingen met me. Ik voel me altijd echt een soort, heel schattig. Want ze is ook altijd wel heel erg lief. En als ze shy wordt, dan pakt ze de haar en dan gaat ze zo stoppen. Maar tegelijkertijd weet ik ook dat als het erop aankomt, zij je wel echt... dat je er wel handen aan vol gaat hebben, makkelijk gezegd, Ja. zeg maar. De hamer achter jou, zou je die even kunnen laten zien in het beeld? Ja. Kijk hè. Oef. Oh Hij my is god, iets what groter is dan that? wat ik ben. Ja, wauw. Oh my god! Ja, hij heeft een Hij is beetje echt heel damage groot. door alle conventies, want ik neem hem ook mee naar cons. Maar nee, dit is haar hamer. Hij heet Gideon. Het heeft ook echt oprecht een naam. En die vinden ze volgens mij, aflevering 5 vinden ze hem terug. En dan, ja? dan heeft zij weer die hamer. En dan kan ze dus een hele stukken met aarde gewoon in de lucht om de bad guy uit te schakelen. Dus dat is wel cool. Dat is de baby. Heel mooi. En hoe heb je die gemaakt? Want het ziet er echt uit als heel veel werk. De pijp is PVC. En dan hebben we een box gemaakt van foam. Het is ook allemaal foam. Het is heel erg licht. Als ik hem zo neer zou zetten, dan kan ik hem ook gewoon zo heen en weer. Ja, precies. Nou, je ziet er zo inderdaad als je beweegt heel licht uit, maar... Hij lijkt wel Hij echt lijkt heel heel zwaar. zwaar, inderdaad. Ik moet eerlijk zeggen dat toen hij af was, het ook echt een ding was. Want ineens kwamen we erachter, hij is af, hij moet mee. Hoe gaan we dit überhaupt in de auto? Dus hij is ook, dat is wel leuk, detachable. Wij kunnen hem zeg maar uit elkaar halen. Oh, wauw, ja. Dus kan ik hem meenemen naar Inderdaad, de maar conventie. daar dacht je dus later aan, dan denk je van, oh, we moeten het nog even zorgen Nou ja. dat hij uit elkaar kan. Dit past niet in je auto. Ik ben 1,81. Dit ding is langer dan mij. Je wil wel met de auto ook, want met de trein is het dan, voel je dan te veel bekeken misschien? Oh nee. Nee, dat doe ik gewoon in meerdere opzichten niet. Eén, mijn kostuum klinkt heel hard. Zijn vaak of te veel tijd waard of te duur, vind ik zelf, om mee te reizen. De kans dat er dingen in de trein vies worden of je struikelt en je valt, vind ik gewoon heel groot. Ik ben super onhandig, dus dat vind ik echt een heel naar idee. De tweede, mensen in het dagelijks leven kunnen niet normaal reageren op mensen die er anders uitzien. Okay? And that's on a period. En je hoort ook heel vaak mensen van, oh, is het een carnaval? Dat ik echt denk, nee. Mensen zien het inderdaad als carnaval. Is het nog taboe? Soms wel. Sommige dingen zijn wel een beetje naar taboe. Bijvoorbeeld dit kostuum, daar krijg ik echt heel veel opmerkingen over. Ook omdat het kostuum zelf bedekt gewoon wel netjes alles. Alleen het showt ook wel wat. Ik bedoel, ze heeft gewoon flinke cleavage. Het is letterlijk hoe ze eruit ziet in de serie. Dit is letterlijk hoe ze eruit ziet in de manga. Ja, inderdaad. Dus je hebt hem ook wel een heel klein beetje zo aangepast dat hij gewoon jou goed zit. Ja, Maar voor de rest wil je natuurlijk gewoon de karakter zijn. juist. Voor mij is het belangrijk dat ik het karakter zoveel mogelijk ook op lijk qua het kostuum. Kijk, ik vind het heel leuk als mensen ook de vrijheid nemen om dat er al extra mee te doen. Dat moet je ook vooral doen hoor.
Maar ik Ja. vind het heel fijn om zoveel mogelijk op karakter te lijken. Dat is echt wel iets waar ik voor ga, zeg maar. Als mijn telefoon Ja. mij ook niet herkent, dan weet ik dat ik het goed gedaan heb. Ja? Want dan de face recognition, die heeft dan geen idee van dat jij het bent. Dat vind ik echt leuk. Anders heb ik die telefoon in mijn neus en dan denk ik, dan herkent u niet. Denk ik altijd, nu heb ik het gedaan, hoe ik het echt precies moet doen. Dus dat is wel echt leuk. Wat is er voor jou zo leuk aan cosplay? De creativiteit, ontmoeten van de mensen, je maakt hele nieuwe vrienden. En alle mensen delen een beetje hetzelfde idee in de vorm van... je gaat met een groep mensen naar een conventie toe die allemaal vaak dezelfde dingen leuk vinden als jij. Dat maakt Ja. het echt wel heel tof. Wat is dan jouw favoriete onderdeel in cosplay? Dus ik vind make-up altijd heel erg leuk. Dat werkt echt als een Mhm. soort... Ja, het is echt een soort therapeutisch. Ik vind ook de video's en foto's maken altijd heel erg leuk. Ik vind het leuk om erin te roleplayen. Stel dat een kind naar je toe en die herkent Diana. Dan ben je even Diana. Als een kind tegen jou zou zeggen, Roberto, jij bent Elsa? Ben jij Elsa, Roberto? Dan ben jij Elsa. Gewoon, meteen. Gewoon meteen. gelijk. Ik Geen sta meteen discussie. in zingen uitbarsten. Daarom. Dus dat is echt leuk. Als je kind aan die Harley zegt, nou, op dat moment ben ik Harley. Op dat moment zijn we gewoon Harley. Daar ga ik niet mee in discussie. Ja. Ik heb een paar van jouw creaties gekozen. Oh. En die wil ik met jou delen. Laten zien. En dan wil ik graag van jou horen van wie is nou dit personage en wat betekent die? Of waarom heb je juist die gekozen? Yes? Is goed. Nee, Oké. leuk. Ready? Ja. Oh, dat is mijn baby. Dat is Ja? mijn eerste cosplay. Ja, Harley. Waarom betekent ze zoveel voor jou? Nou ja, dus dat is de cosplay die mij in cosplay heeft gekregen. Dat was echt het karakter van ik dacht, deze wil ik echt zijn voor een dag. Ik vond haar zo leuk. Ja, want je cosplayt nu voor ongeveer 4 jaar. Ja, Kun je je het moment nog herinneren dat je dan Harley Quinn zag en dacht, oh, nu wil ik gaan cosplayen? ja, dat weet ik nog wel. Ik was The Dark Knight aan het kijken en ik zag Joker. En ik was een soort intrigued. Ik had de film ook al een keer eerder gezien, maar volgens mij stond hij op Netflix of zo. En ik dacht, weet je wat, ik wil hem zien. Ik had echt wel een soort beetje crush op hem. Toen dacht ik, is er iemand die überhaupt met hem een relatie heeft? En ik vond haar design en ik zag Harley. Ik dacht echt, zo, dat is lelijk. Wat heeft ze nou op de hoofd zitten? Vond ik echt heel lelijk. En ik ben steeds meer van haar design ook gaan houden. En op een gegeven moment dacht ik echt, oh, zo wil ik eigenlijk ook wel zijn. Ik kon ook heel veel mezelf in haar vinden. De manier hoe zij met dingen omging. De manier dat ze altijd van overal het beste probeert te maken. Dat ze zo positief probeert te blijven. En op een gegeven moment kon ik mezelf er wel in terugvinden. En dacht ik, maar ik wil haar eigenlijk ook wel een dag zijn. Dat lijkt me echt heel leuk. En ja, en toen kwam ik er dus achter dat mensen zich verkleden als haar. En toen dacht ik echt, waar kan ik me inschrijven? Dit wil ik ook. Ja, dus toen leerde je ook echt cosplay kennen eigenlijk. Nou, ik wilde gewoon weten of er überhaupt een cosplay community in Nederland was. En toen kwam ik op een conventie en er liepen daar mensen in cosplay. Ik dacht echt, wat leuk! Je bent daar de eerste keer, hoe was voor jou de sfeer? Echt heel goed. Mensen waren super betrokken. Ook heel welkom. Ik voelde me heel erg welkom. Gewoon heel welkomend. Ik was daar... ik was eigenlijk wel een beetje bang. Ik ging ook heen met een groep vrienden. Ik was de enige in cosplay. We liepen daar naar binnen. En ik was daar. Ik werd gestopt. En ik weet dat mijn beste vriend een foto van me maakte. Van een Jack Sparrow met wie ik op de foto ging. En je ziet gewoon dat ik me echt zo blij voel. En dat ik echt dacht. Want ik had altijd al een beetje dat ik dacht. Ja, het is wel leuk en zo. Maar je ziet het. Ze radieert echt van me af, zeg maar, op die foto. Dan gaan we naar de volgende. Naar de tweede foto. Oh, gezellig. Dat is mijn andere baby. Ja? Ja. Wie is dit? Shiro van Dead Man Wonderland. Het is niet het originele kostuum. Omdat ik heel erg lang ben, drukken ze het vaak niet in mijn maat. Want het wordt vaak gemaakt in Amerika. En mensen zijn daar een stuk kleiner dan ik ben. Onze grote Nederlanders. Maar dat is ook wel weer een beetje de creativiteit die je dan erin uit kan. Van hoe ga ik dit Ja, hoe ga ik het tweaken? oplossen? Ja, dit is mijn favoriete anime. Het is ook de eerste anime die ik gekeken heb. Het komt uit Dead Man Wonderland. En zij is eigenlijk... Ik vind haar altijd een beetje op Harley lijken. Ze is een heel blij kind. En ze heeft echt twee kanten. Ze heeft één kant, dat is echt van... Ik wil vrienden maken en ijs eten. Dat is haar type party. Ja, don't we all, hè? Ja, echt hè. Wie zou dat nou niet willen? Ik wil ook heel dag ijs koekjes eten. Dus als het mij ligt. En aan de andere kant heb je dan een kant van haar dat ze heel boos is en alleen maar vlees eet. Ze wil met niemand te maken hebben en ze is oprecht agressief. Het is best wel een dark anime. Ze is ook officieel een serial killer. Oh.
Maar nee, dat merk je niet aan haar als je haar voor eerst ziet. Daar kom je op een gegeven moment achter. En ook de eerste keer dat ik dat zag, dacht ik echt... Je haalt je inspiratie dan voornamelijk uit series, uit anime, denk ik? Nou, eigenlijk wel van alles. Ik wil uiteindelijk ook game karakters. Ik heb Widowmaker, ben ik mee bezig, bijvoorbeeld Overwatch. En ik ben Jinx aan het maken van League of Legends. Anime laat heel veel ruimte voor interpretatie. Dus met haar heb ik dan, casual wear. Ik heb gewoon een wit, zij heeft al een wit pak aan, dus ik heb wit ook genomen. Ja, dat is ook de eerste keer dat ik mijn wenkbrauwen heb weggestift. Ik heb best wel hele, volle wenkbrauwen. Did I lie? Did I lie? Did I fucking lie? Dus je wil heel graag in dit geval Shiro cosplayen. Hoe connect je dan met een karakter om echt die karakter te worden? Voor Shiro keek ik voornamelijk dan wel video's terug. En ook las ook vaak de dag van tevoren dan een stukje van de manga. Het is mijn eerste anime, mijn eerste manga, weet je wel. Ik heb echt wel... En het is heel erg onbekend, wat zo jammer is. Heel de anime, de studio is ook failliet, dus ze hebben ook geen tweede seizoen. Het is echt helemaal naar. Maar het is zo'n goede manga ook. En zij verdient beter. Alright, dan gaan we naar de derde look. Ik ben zo trots op die. Ja? Ja, het is Poison Ivy, maar dan mijn eigen versie. Het is een glamour versie. We hebben alle blaadjes met de hand erop geplakt. Alle steeds de hand erop geplakt. Het was wel echt een passieproject, zeg maar. Is er dan een soort transformatie die je ondergaat als je begint met de make-up en de kleding aan te doen? Nou ja, je voelt je wel iets anders. Ik voel me bijvoorbeeld echt een stuk zelfzeker als ik haar aan heb. En als ik bijvoorbeeld gewoon uit mijn bed kom, zeg maar. Net als met Diana, ik voel me wel een stuk zelfzekerder nu. Omdat ik me ook gewoon mooi of comfortabel voel. Het is niet echt een transformatie. Ik ben nog steeds gewoon Valerie. Je kan nog steeds gewoon een gesprek met mij voeren. Maar mijn vriendin zei ook een keer tegen me. Je bent in één keer, je loopt er heel anders bij. Je lijkt een stuk zelfverzekerder. Je bent veel meer out there. En dat klopt ook wel. Ja. Ja, neem je dat ook mee vanuit je cosplay in je dagelijks leven? Sinds ik ben gaan cosplayen ben ik een stuk zelfzekerder geworden. Ja, echt. Ik ben comfortabeler. Ik voel me beter in gewoon mijn dagelijkse dingen. Ik durf meer te experimenteren met make-up en met kleding. Ik vind dat bijvoorbeeld gender is echt een construct. Dat hebben wij zelf opgemaakt. Dus ik ga ook met liefde nu ook wat vaker gewoon experimenteren met make-up voor mannen. Of dat ik een outfit kies waarvan ik meer mannelijker eruit zie. Ik draag mijn binder op dagelijkse basis. En ik voel me er echt helemaal prima bij. Ja, wat mooi dat cosplay dat voor je kan doen. Echt, Ja. Je leren met dingen in het leven misschien om te gaan, maar ook wat je zegt, die gender barrier eigenlijk doorbreken en kijken, dit is misschien ook wel leuk. Absoluut, absoluut. En ik bedoel, ik wil niet mezelf genderfluid noemen. Dat weet ik niet, ik wil het gewoon niet labelen. Maar ik voel me echt niet per se 100% altijd vrouw. Als ik een male cosplay draag, dan ben ik op dat moment ook wel gewoon een hij. En daar wil ik ook wel gewoon voor staan. En ik merk dat heel veel cosplayers het hebben. Die hebben gewoon iets van, ik ben op dit moment gewoon niet saai. Als ik zo ga, ik heb zoveel zoveel tijd en moeite erin gestoken en zo. Ik voel me helemaal niet saai. Ik voel me op dit moment hij. Dan, je merkt dat daar in de cosplay community heel veel ruimte voor is. Er is best wel veel vrije ruimte voor genderfluid of agender, maar ook de LGBT community is heel erg betrokken. Heel veel mensen zijn bi, pan, lesbi, gay, transgenders. Het is heel normaal. Dus dat is wel echt heel fijn. Het is heel inclusive. Waarom denk je dat dat zo inclusive is in een cosplay wereld? Je doet iets wat heel raar is. Ik doe niet iets wat normaal is. Ik doe niet iets wat door de mainstream wordt gedaan. En mensen... je wordt al heel vaak uitgesloten of anders gezien. En ik ben zelf bi, ik weet hoe het is om anders te worden gezien. En als ik een vrouw date, dat er ook heel vaak wel stereotypen op stonden. Maar, dus ik wil ook niet andere mensen uitsluiten. Ik wil dat ze ook welkom zijn. Dus ik heb juist ook het respect voor pronouns of transgenders of wie dan ook. Pretty legendary if you ask me. I love it. We hadden het net al een beetje over jij die als man verkleed gaat. Nou, I got a surprise for you. Oh jee. Oh nee. Oh jezus, oké, ja. Dit is Bakugo. Villain Bakugo van My Hero Academia. Het is mijn interpretatie hoe hij eruit zou zien als een villain. Oké, dus het is normaal een hero inderdaad, maar nu heb jij een villain gemaakt. Juist.
Ja, wat ik wel heel erg leuk vond aan hem is... Het gaf me heel veel ruimte voor mijn SFX make-up. Jezus, woorden. Dus... Ja, special effects make-up. Dus dat is ook wel leuk. Want dit soort... Omdat hij niet canon is. En canon betekent dat het echt in de serie zo is. Geeft het mij heel veel ruimte om ermee te doen wat ik wil. En iedereen heeft zijn eigen interpretatie erop. Nou, hij is door mij geïnterpreteerd als iemand die zijn mond niet kan houden. En ja, hij heeft dus één grote handafdruk op zijn gezicht. Ook al vind je een karakter dan nog niet zo leuk, je kan er toch je eigen spin aan geven, waardoor het leuker wordt om ook die persoon te zijn. Juist. Ik vind hem heel leuk om dit zo te doen. Is dat ook makkelijk voor jou om dan die mannelijke poses aan te nemen? De uitdaging is zo leuk. Ik vind dat zo. Want je moet er echt op letten. Kijk, als vrouw zijnde doe je vaak je borst vooruit. Ja. En je kijkt een beetje uit de hoogte. En je draait je nek een beetje aan deze kant. Maar mannen, die kijken vaak meer vanuit onder. Dus ik leer wel heel snel dat je juist je hoofd wat lager moet houden. Want ik was heel erg blij om dit te doen. Want je moet het licht in je gezicht en je angles weten. Ja, precies. Interessant. Ik kan zelfs nog wel wat dingen van jou leren, denk ik. We gaan een klein spelletje spelen. Om je nog iets beter te leren kennen. Ja. Je krijgt 2 opties en je mag er maar eentje kiezen. Oké. Komt-ie. Hero of villain? Villain, duidelijk meteen. Diana of Harley Quinn? Harley Quinn. Ja, het is mijn baby, man. Gewoon, ze heeft me zoveel geboden. Daar moet ik ook wel respect voor blijven hebben. Kijk, Diana is echt wel een goede tweede hoor. Maar Harley is echt wel mijn basis, zeg maar. Batman of My Hero Academia? Batman. Gewoon Batman, ja. Oké, tv-series of film in anime-stijl? Oké, maar dan zou ik sneller als tv-series ook inderdaad anime-series en dan is het tv-series, ja. Maar als dat er niet onder valt, dan zijn het films, want dan kan ik voor Batman kijken. Fotoshoots doen of TikTok? Fotoshoot. Cartoons of manga? Cartoon? Videogames of bordspellen? Videogames. In cosplay-competities, doe je dan liever jureren of mee? Jureren. Ik vind het doodeng om mee te doen. Echt dik respect voor iedereen die dat doet. Ik zou het wel een keer willen doen. Ik heb het 1 keer aan zo'n kleine competitie een keer meegedaan. En ik heb al meerdere malen gejureerd. Ik ben in het buitenland geweest als gast. 4 keer. En ik heb al 2 keer gejureerd. Dat vond ik echt heel leuk. Want je krijgt gewoon eigenlijk de show. Je zit echt vooraan, eerste rang. Weet je. En je mag ook nog je mening geven. En mensen vragen erom. Ja, ik vond het heel erg leuk. Ik weet nu ook waar ik op moet letten. Ik heb veel meer ervaring. Maar ik weet dat de eerste keer dat ik werd gevraagd, dat ik echt daar zat van... Mag ik dit wel zeggen? Wat ik hiervan vind? Mag ik vragen stellen of zo? Want dat mocht blijkbaar op het moment ook. Ik dacht echt... We hadden als iets vragen wat heel dom klinkt. Weet je wel? Ja, precies. Ja, nee, dan zou ik het gewoon... Ja, voor de kijkers die het niet weten. Ja, echt hè. Wie is dit? Ja, dat is Jim Balance version of Catwoman van Batman. Het is niet helemaal goed. Het is een van de dingen, de eerste foam builds die dat gemaakt als masker. Nou, dat was echt een disaster. Maar het was wel heel leuk, omdat je leert er heel veel van. Wat heb je dan geleerd bijvoorbeeld? Oh my god, dat voor als je iets gaat maken... Oké. Dat maskers in foam maken, of maskers in het algemeen, dus echt hoofdmaskers, wordt alleen gedaan op commissions, omdat het zo ontzettend lastig is, dat je daar echt wel een bepaalde skill level voor moet hebben om het goed te kunnen doen. We hadden helemaal niks. We hadden echt gewoon foam gekocht bij de bouwmarkt, van die foamplaten. En daar hebben we dit van gemaakt. En dan met contactcement over. Het was echt... Ik was wel best wel trots op het moment. Ja, ik wou zeggen, want het ziet er echt nog steeds geweldig uit. Ja, dus in dat moment, als ik terugkijk, denk ik echt... Ik had veel beter kunnen doen. Ik had zoveel meer kunnen doen, zeg maar, ermee. Ik had eigenlijk niet heel veel anders gedaan dan Harley. Omdat ik het gewoon doodeng vond om iets anders te doen. Dat is ook niet heel gek. Want je bent gewend dat je met één ding doet het. En voor de rest weet je het ook niet. Ja. Je bent één iemand gewend, je weet, hier ben ik confident in. En het lijkt me dan toch met een nieuw karakter, moet je wel weer een beetje die confidence krijgen. Ja, dat is altijd spannend hoor, want je weet nooit hoe een karakter, hoe jij daarop reageert. Het klinkt heel overdreven, maar als ik iets anders, als jij een nieuwe trui koopt, kan je hem eerst nog passen. En als jij een cosplay gaat doen, moet je hem eerst, je moet heel veel geld uitgeven om een cosplay natuurlijk rond te krijgen. Nou, of je kan het op een budget doen, of je kan het zelf maken. Dat is ook gewoon prima. Maar je moet toch tijd en geld en moeite gaan steken in iets. En je weet niet hoe je erin gaat voelen. Er zijn genoeg cosplayers die iets maken, een cosplay test of iets doen en zeggen: het vindt echt verschrikkelijk. Het is zo zonde, hè?
Wat is nou jouw meest indrukwekkende ervaring die je met een fan mee hebt gemaakt? Ik had een jongen die zit bij mij op het moment ook in mijn Discord server. En die was bijna flauwgevallen toen hij wel eens Diana zag. Wow. Hij was echt 15. Het was zo schattig. Echt een grote krullenbol. Oh, Hij is ook nee. echt, ik heb nu ook best wel goed contact met hem. Hij is echt heel aardig. Maar hij kwam me echt aanrennen. Helemaal hijgen. Helemaal gewoon van slag. Ik vind die zo mooi. Echt wel bijna flauw. En toen zei hij, mag ik je handtekening? Nou, ik was helemaal... Van mij? Ja. Moet je... Ja. Hij zegt ja. Ik zeg, ik heb geen pen. Nou, echt. Alsof ik heb echt nooit iemand zo hard zien rennen. Echt gewoon die trap op. We hebben daar echt 3 minuten staan wachten. Toen was hij terug met een stift die hij gejat had van een kraam van zo'n dude die daar werkt. Ik dacht echt, wat is hier aan de hand? Ja, maar hoe voel jij je dan als zo iemand zo reageert op jou? Ja, echt bizar. Wat heb ik gedaan? Wat doe ik? Ik verkleed me als een idioot. Ik ben nog steeds dezelfde idioot die net zo hard hypt over Seven Deadly Sins als die jongen die flauw valt als die mij ziet. Ik vind het ook heel lastig om mensen fans te noemen. Dat weiger ik. Ik zeg gewoon mensen die mijn werk mooi vinden. Maar ja, dat is ook lijkt me ook heel bijzonder. Zijn jouw ouders ook altijd fan geweest van de looks die jij hebt gedaan? Of zijn ze er ook altijd mee akkoord gegaan? Nou ja, mijn moeder vond het echt heel leuk dat ik Harley deed. Maar toen ik andere dingen begon te doen, vond ze het altijd wel redelijk moeilijk. Mijn vader snapt er helemaal niks van. En die zegt het nog steeds niet echt tegen mij. Maar van andere mensen hoor ik altijd, hij is zo trots op je. Hij is zo blij met je. Maar hij kan het niet echt tegen mij zeggen. Dus hij zegt het echt tegen anderen. Ja, mijn dochter doet cosplay. Weet je wat cosplay is? Dan moet je even kijken. Dan gaat hij die foto laten zien. Oh ja, dan is hij toch wel heel enthousiast tegen andere mensen dan. Juist. In het begin snapten ze er allebei Ja. helemaal niks van. En dat is fair. Het is ook een hele aparte hobby. Maar je moet mensen ook de tijd geven om ergens aan te kunnen wennen. Ja, absoluut. En het is ook wel echt vaders, hè? Die zijn dan stiekem toch wel trots op hun kinderen. Maar durven dat niet te zeggen. Dat ze bang dat ik naast mijn schoenen ga lopen, denk ik, of zo. Nou, we zijn bij de laatste aangekomen. En dit is een video. Oké, dat is mijn Nana Cosplays ship. Zo heet het als je 2 mensen graag bij elkaar zou willen komen. Komt ook uit mijn Hero Academia. Het zijn Toga en Deku. En ik heb Finn en Deku gemaakt omdat ik hem gewoon saai vind als hero. Oké, dus weer een hero die je als villain hebt geïnterpreteerd. Ja, en dit is wel deze man heeft echt wel mijn TikTok-account gebouwd. Gewoon in zijn eentje. Ja? Ik heb mijn hoofd-TikTok-account een beetje gelaten voor wat het was. Omdat dit Oké. ook hele heftige reactie opdoet bij mensen. Want mensen vinden het heel nodig om heel heftig te reageren op dingen die ze niet zo leuk vinden. Maar ook op dit dan. Dus je krijgt hele goede reacties op villain Deku, maar ook Oh ja, hele negatieve reacties. Gewoon, ik heb op een gegeven moment bij een video zelfs de comments uitgezet dat de doodsbedreigingen worden gestuurd naar Nana. En daar ga ik gewoon niet, daar ga ik niet aan mee. Je bent gek in je hoofd. Ja, dat kan ook echt niet. Maar wat hoor je dan zoal, als ik mag vragen? Oh, gewoon dingen van, je zijn echt vreselijke mensen. Nee, absoluut niet. Ik ga haar echt neersteken. Gewoon dat soort dingen. En ik heb de comments toen Jeetje. uitgezet. Want ik dacht gewoon, ik ga er niet aan mee. Absoluut niet. Als jij denkt dat jij het recht hebt om iemand op het internet doodbedreiging te sturen, terwijl er gewoon mensen achter zitten, ben je niet goed in je hoofd. Sorry. Ik heb een aantal keer geprobeerd discussies aan te gaan hierover. Om dingen uit te leggen. Of mijn standpunt uit te leggen. Of mijn kant uit te leggen. En ik ga er gewoon niet meer in mee. Je bent letterlijk echte mensen pijn aan het doen. Mensen vergeten gewoon dat er ook een mens achter de cosplay zit. Die zien het karakter en die denken dat zij alles daarop kunnen zeggen wat ze ervan vinden. Je hoeft je Ja. mening niet te geven. Als ik één ding geleerd heb, is dat mijn mening Ja. niet relevant is. Ik mag best een mening geven als ik het goed kan onderbouwen met goede argumenten. Maar voor de rest is het mij niet nodig dat ik heel dag vertel wat ik vind. Ze zijn uit Nee. op ruzie. En ze willen alleen maar hun Ja. mening doordrammen. En dit is de reden dat een Ja. van mijn accounts ook gewoon redelijk overleden is. En dat ik het gewoon maar laat gaan wat het is. Kan natuurlijk niet anders dan dat je daar wel over na gaat denken. Maar je laat het niet zo met je meelopen, zeg maar, dat je daardoor dingen niet gaat doen. Nee, het is wel alleen zo dat ik wel af en toe nadenk van, wil ik dit doen en wat gaat de backlash zijn? Het enige Ja. wat ik wel heel duidelijk wil maken is dat het belangrijk is om ook dingen te benoemen die niet leuk zijn. Mensen mogen niet bijvoorbeeld ook Harley en Joker niet meer shippen, want het is een gewelddadig koppel. Het zijn Oké. 2 villains. Wat verwacht je? Ja. Dat ze bloemen gaan kopen? We gaan lekker samen even chocolaatjes eten. Ja, nee. Nee. Villains die villains daten gaan niet elkaar goed behandelen wat wij de norm vinden. Dat moeten we niet romantiseren.
Maar dat betekent niet als ik zeg, oh dat vind ik een leuk koppel. Of oh ik vind hun leuke dynamiek hebben, dat ik het ook wil hebben. Ik vind alleen hun dynamiek leuk. Omdat hun interactie met elkaar gewoon interessant is. Nou ja, het zou gewoon duidelijk moeten zijn dat het feit dat ik bepaalde dingen doe op... als karakter, dus stel ik ben Sang-woo van Killing Stalking, is het niet dat ik daar een voorstander van ben van alles wat hij gedaan heeft. En je gaat niet iemand die zegt Pennywise cosplay te zeggen, oh ja, nu ben je duidelijke voorstander van Moordluchtige Kraan. Dat is helemaal niet het geval. Het feit dat nu iemand een cosplay heeft, ik niet iets vinden, jongens. Kom! Ik denk dat we daar echt meer aandacht aan moeten gaan besteden. En fijn dat jij er al zo open met mij over wilt praten, met de ervaringen die jij mee hebt gemaakt. Nou ja, je bent erg actief op TikTok. Wat vind je nou de leukste video om te doen? Verhaallijnen. Dus echt verhaallijnen uitwerken. Dat heb ik nu voor de eerste keer gedaan in mijn eentje. En ik heb er nog één gemaakt met Nana. Ja, gewoon kleine sketches, zeg maar. Dingen waar humor in zitten. Ik ben helemaal niet grappig. Dus voor mij om iets grappigs te maken, nee, echt niet. Gewoon, zeg mijn vriend zelfs, je bent helemaal niet grappig, doe normaal. Gewoon heel serieus. Ja, nou ja, dat ook weer niet. Ik kan grappig zijn, maar mijn humor is vaak... Of mensen snappen de grap vaak niet. En dan ga ik zelf helemaal stuk, zeg maar. Daar gaan mensen dan wel mee lachen. Ja. Dat ik echt iets in mezelf unieke humor. Ja, dus dat ik echt denk, ik vind het echt een leuke grap. En dat niemand hem snapt of zo, weet je wel. That's so upsetting. Nou, Valerie, welke cosplay kunnen we nog naar uitkijken in de toekomst van jou? We kunnen kijken naar nou ja, Jinx dan van League of Legends. Widowmaker van Overwatch. Alice van Alice in Wonderland. Ik heb nog een aantal die zijn nog een surprise. We wachten gewoon, rustig. Ik wil ook heel graag zelf een keer cosplayen. Wie denk je dat ik goed zou kunnen doen? Ik blijf bij. Het is Arrow van DC Comics. Als ik dan een karakter zou kiezen, hoe moet ik die keuze maken? Vind een karakter waarmee je een connectie hebt. Ik bedoel, ik ben begonnen met Hardy omdat ik haar graag wilde zijn. En met Diana heb ik gewoon een soort band. Je moet echt als je echt in cosplay wil beginnen, vind een karakter waar je echt denkt, oh die wil ik een dagje zijn. In die schoenen wil ik graag een keer staan. Of gewoon echt, die vind ik echt heel leuk. Nou, begin daarmee. Want dan is het makkelijk om jezelf ook niet per se in te leven, maar ook te denken, oh, dat kunnen we zo doen. Of we kunnen zo een foto maken. Ja, ik ben heel enthousiast geworden om het inderdaad zelf ook eens te proberen. En ik wil jou heel erg bedanken, Valerie, voor het delen van je leven eigenlijk. Het delen van de wereld achter cosplay. Ja, wil je nog iets zeggen tegen je fans? Ja, sorry. Wil je nog iets zeggen tegen de mensen die jouw outfits leuk vinden? Nou, ik heb een website. Daar kan je even kijken. Dus allemaal links staan erop. Feel free om Discord te joinen. Ik heb echt een stel idioot. Het is echt gewoon heel erg gezellig. En ja, doe waar jij je comfortabel bij voelt. En wees lief voor elkaar, jongens. Het is een moeilijke tijd. Ja, precies. Nee, mooi bericht. Mooie afsluiten. En ja, nogmaals heel erg bedankt. En jullie ook heel erg bedankt voor het kijken. Laat mij weten welke cosplayer of wie je nog meer wilt zien. En wie weet in de volgende video. Oké, have a lovely day. Bye. Later.